weken weer in zijn tuintje zong. Dat hij die wilde liever die hij stolste kleedjes zong. Het schoonste stukje van Berlijn, dat is de kop, dat is de kop. En dan ik nog zo weg, want ik ben een echte dronkenweg. En hoe ik ga, en hoe ik sta, wie had me voor de onkelschap. Het schoonste stukje van Berlijn, dat is de konkelmans van mij. Dan zoek ik vast te lopen, nog ouderwetse stas. Pak niet te lang loodvliegen, met een pekske uit de kast. Een pitch die op een konkel, een lekker lesje bier. Want niet tot in Tirol, met wie op konkelig plezier. Het schoonste stukje van Berlijn, dat is de kop, dat is de kop. En dan ik nog zo weg, want ik ben een echte dronkenweg. En waar ik ga, en waar ik sta, wie had me voor de konkelschap. Het schoonste stukje van Berlijn, dat is de konkelmans alleen. Het licht gaat zwart die wolkers, en duwen in de stad. Dan hebben we met de vlaggen, dekzwart was gehad. Of wat die de chakvatten, de stemming aan de koers. Maar ook ik terug nog van te doen, gebeuren. Ja, lieve vrienden, van harte welkom op onze revue 2024. Ja, dat kunnen jullie ook wel horen, dan. Voordat we gaan beginnen, natuurlijk eerst even de veiligheid, want dat is al het belangrijkste. Want misschien dat de taak er vanaf gaat, ik weet het niet zeker. Maar aan de linkerkant van u zit je er binnengekomen, dan kent je de boete. Dat geldt voor achter, aan dezelfde kant, maar ook helemaal achter in de zaal is een vluchtweg. Daar ken je naartoe. Nou, dit gezag hebben we. Wil je vragen ook om het looppaard vrij te laten, ook straks voor de dansmuziekers, maar ook voor de obers. Des te sneller zijn ze bezig voor drank te leveren, dus dat gaat ook allemaal goed komen. Het licht en geluid vandaag wordt verzorgd door LB. Hoe Spoorweg, dan zitten de mannen Maurice, Jasper en Ralf, dus dat gaat goed komen. Ceremoniemeester vandaag, dat heb ik nog niet gezien. Oh, daar zijn helemaal achterin. Dat is oud-jeugdprins Nigel Boom. Nou, dan we langzaam beginnen, dan wil ik vragen dat de groot op een plek gaat zitten en dat prinses Anne de Eerste en jeugdprins die de Eerste even naar voren komen. Ja, natuurlijk gaan we vandaag ook de nieuwe prinses ontlopen. Maar voordat we dat gaan doen, gaan we nog een keer de liefspreuk van onze prinses Anne de Eerste doen. Denk je wel zo dan gaan ze de jeugd toe. Die de eerste. Met 3,5 mocht ik bij de jeugd gaan en keek tegen alle prinsen op. Mijn rijke nu uit. De slag, geneigd, springen los, begon dat jaar helemaal los. Allah! Dat is niet helemaal. Als dronkenlarinneke geworden en door dat Rieke zit met het vaste loopstieren wel in mijn prikken. Pak maar met mijn broek kan je eerder de eer om samen luchtig te eten voor spas en plezier. Als eerste prinses zit je misschien een beetje in de war, maar deze vaste loop kreeg je samen met u aan de kronkelskal. Kronkel, Allah! Goed, dank u. Dan wil ik nog een aantal nu bedanken die vanavond extra deze kantje niet komen. En dat zijn natuurlijk onze ereleden. De grootvader die in grote getalen aanwezig zijn, prins Guillaume de Eerste.
En ik weet niet of ze een Jeugdprins, een paar bieren hebben, wat zeer uniek is. Dat is Jace de eerste en Jara de eerste. De uren die komen later, dus dan kom ik daar op terug. Maar ik wil ook, en dan moet ik even weer goed kijken, carnavalsociëteit net niet opgereguleerd, denk ik. Zo dat je er zit. We gaan beginnen met het programma. Ik wil vragen of Anne en Dien ook plaats gaan nemen voor de burgers zijn. En dan over traditiegetrouw altijd openen met de mini-joren van de dansbrekers van de Krankenweg. De mini-joren dansbrekers van de Krankenweg. Ik ga ze ook even aan u voorstellen. En dan gaan we beginnen met Tess Wijzen, Lorana Lin, Jana Schmitz, Mila Frikkel en Tess Kallemey. Morgen de buitenmars als afmars voor de mini-joren dansbrekers van de Krankenweg.